Dit is Karupaya. Vroeger was hij bananenverkoper, maar door lepra kreeg hij vreselijke wonden onder zijn voeten van het vele stappen. Hij woont in het dorpje Nowampati. Hier hebben ze nog nooit blanken gezien. Francis Rash, die op de missiepost Fatimanagar werkt, wil de leerlingen graag het verhaal van Karupaya vertellen. So whenever he goes for work, he will get ulcer and that ulcer will not heal so quick. So we wanted to change his job and we want to give him some other opportunity to be without ulcer with his family. So the ulcer is a big problem for him. Because of that, he was not integrated with his family. Bang om zelf besmet te geraken, maar ook door het kastensysteem van de Hindoes wilde niemand nog van Karupaya weten. Ze denken dat in een vorig leven ze dan heel veel fouten hebben gemaakt, slechte mensen zijn geweest. En daardoor willen ze ook niks met die mensen te maken hebben. Through the Fatimanagar Damien Foundation is helping him to come up in his life. In de missiepost van Fatimanagar werd Karupaya meer dan 10 jaar geleden genezen. Een lepra-programma dat de patiënten begeleidt na de behandeling gaf hem een nieuwe toekomst. Karupaya kreeg een koe en 2 geiten, zodat hij kon gaan boeren. Nu moet hij minder stappen en heeft hij geen zweren meer onder zijn voeten. Nu verkoopt hij melk en binnenkort zijn er nieuwe geitjes, want hij heeft ook een geit. En zo verdient hij eigenlijk de kost. Now he leads a decent life among the other people. He has gained some social acceptance among the people. And where do you sleep? Sleep where? On the ground. Op de matten. Ja. We keren terug naar de missiepost van Fatimanagar in Trichy. Vanuit heel de provincie Tamil Nadu komen melaatsen naar hier voor hulp. Eva, Eline en Janne krijgen hier zo dadelijk de unieke kans om een operatie bij te wonen. Een lepra-patiënt wordt hier aan zijn klauwhand geopereerd en dankzij die operatie zal hij zijn hand opnieuw ten volle kunnen gebruiken. Sublimus of the middle finger we'll take out and we'll split it in 2. Deze patiënt kan zijn linkerhand niet meer gebruiken. Lepra heeft de zenuwen aangetast waardoor de vingers krom zijn gaan staan, in de vorm van een klauw. Ze hebben eigenlijk de pees van de middenvinger hebben ze eruit gehaald en dan in 4 geknipt, die ze dan kan verspreiden over de 4 vingers, zodat hij terug zijn hand kan plooien en terug bewegen. Now every year we do more than 50 to 60 operations we do. Zuster Rita is hoofdchirurg en leidt het ziekenhuis van Fatimanagar. Door dit soort operaties aan handen, voeten en ogen worden mensen niet langer gestigmatiseerd, zegt ze. En bovendien hoeven de patiënten er in dit ziekenhuis niet voor te betalen. Because of Damien Foundation, we are able to do the surgery for the patient. We are able to treat for the patient. We do a lot of rehabilitation and also we do lab program also for the patient. At the leprosy patient is more important Damien Foundation. It is the life-giving foundation.